Ja, ik neem je petje uit over die vrouw hier. En dat er dat uit de hond waren. En Maar wat een leven! ja, dat mag ik. Word eens net loeren hoor. Als je die vrouw die reed in die molly gaan houden, dan ben ik snel ouder bij. Maar ja, ze houden gewoon gas erop en ja, dat is het mooiste van de naamloop. Ja. Ik doe voor de eerst mee. Ik ga eerst wachten tot ik mijn revue zie. Ik wil wel vaker meedoen. Maar ik roep het al 3 jaar of zo. Maar ik dacht, ik wacht even tot ik meer ervaring heb. Dus, dat is zijn grote hobby. En het is een vriend van mij. En die vreeg van, wil ik een keer meedoen? Nou, ik denk dat kan altijd een keer. Dus dan ga ik 4 wielen of zo ga ik voor het eerst meedoen. En dan ga ik 2 keer ga ik hem gewoon uitrijden, steeds maar 1 keer de auto direct mee ophouden. Nou, dus we hopen dat het duurt weer doet, ja. Er zijn steeds meer filmpjes mee. Ik ben dit jaar al 26. Ik weet niet hoeveel het eerste vorige jaar weer, maar het wordt steeds meer. En ik probeer de filmpjes die voor het eerst mee door dit hier, jongere filmpjes. Zelfs gewoon die de reviews nog niet eens hebben. Dat vind ik wel knap. Maar... Ja, bij mij maak er niks hoor. Maar mijn collega die had direct gereden en nu zit het dus stil. Dus van mij is het afwachten of als we rijden kennen of niet. Maar ik had er wel vertrouwen in, hè. En we hadden nou 3 auto's staan, dus we houden het genoeg. Maar ik ben tweede krijg, dus dat is al best. Nou, het ging wel goed. Eerst doen we het starten, want de familie de kappeling wat de hut opkomen. En toen startte ik weg. En toen zoek ik het er tussen troon omheen en dat ging wel goed. Maar toen zag ik een baanrol in en dat weer mijn. Toen word je naar meer. Zo, dat is. Veel blauw afgelaten. Maar ja, ik denk verder wel goed. Maar wel, ja. Ja, ik denk dat de vrouwen hier uit de buurt, die waren wel goed. Dat is het, denk ik. Ja, die waren wel, die hebben power. Ja. En verder zoek ik het net weten. Ze vinden het al mooi. En er ben gewoon zoveel hier uit de buurt die het daar even wandelen en hartstikke hier de kans op zo'n cross. Dus, en dat is bij mij, ik zei, hè. Dus gewoon 1 keer in het hier is hartstikke leuk en dat is het, denk ik. Peter, doet er het aan ze weg? Denkst? Geen schijnvakantie. Geen schijnvakantie. Dus dat is jammer. Orenauto. Orenauto. Is dit er nog wel in, hè? We gaan het rijden dus. De 37e in het